meer gaat bewegen, maar er staat binnen iets in de woonkamer en... Ja, volgens mij gaat het meisje nog gelegen ook. Het is wel een aquarium. Maar wel een heel... Ik heb nog niet eens aangebeld. Ja, wacht. Ja, maar ik huur er twee, hè. Hallo. Goedemiddag. Goedemiddag. Hoi, ik wil niet een beeld, hè. Wat bleef? Ik kijk wel lekker, maar ik wil niet een beeld. Ik wil niet op de camera. Oh ja, nee, dan gaan we weer. Ja, ik Heb je het programma wel altijd. Heb je een bepaalde reden ervoor, als ik vragen mag? Ja, ik wil niet op tv komen, dat is het eigenlijk. Oké. Dus, ik ga op zich wel gaan laten zien, maar... Ja, maar ik vond het aquarium, dat vonden we zo leuk. Ja, dan kunnen ze even komen kijken. Ja, maar als je niet op tv wilt, heeft dat ook weinig zin. Ja, dat is ook goed. Ja. Maar ik kijk het programma wel lekker, dus... En ga je nog meer interessante kunst heb je? Dat is, ja, dat is van een bekende kunstenaar. Dat komt lekker op de radio. Wie is dat dan? Ruud de Wild. Dus. Je hebt een Ruud de Wild aan de moor hangen. Kom binnen even. Ja? Ja. Hé, maar dat is wel... Ja, dat is... Hé, maar... Dat is en dat is... Hi, ik ben Bas trouwens. Ja, ik ken ik kijk lekker. Dus, Hé, maar je houdt wel van mooie dingen. ja, voor mooie dingen, ja. Ja, voor de aluminium, ja. Dus, Hé, maar hoe komt ze aan een... ja, door zei het inderdaad. Ja, ja, dat is interessant, hè. hoe komt ze aan een Ruud de Wild? In elk geval twee? Ja, dat moest toen ze gaan doen, een jaar of 5 geleden, met het geld. Ze gaat te veel uit, hè. Dus ze investeerd in schilderieën. Had je het gewoon aan mij kunnen geven, ja? Ja, Met geld. dat zou ik ook kunnen doen. Dus, Dan weet je dat voor de volgende keer. Als je weer te veel hebt, ja, geef me geen dat te centje. veel. Ik denk, ja, je moest toch gaten met en met de tieren toen. Ja, en dan zag ik, als het slim is, dan investeert ze in zo gaat. Dus dat wordt toen maar eens gedaan, hè. Dus... je hebt ook alles gelezen wat erop staat? Ja, dat is meer wat de vrouw interessant vindt. Die helpt er zo van die songteksten. Oké. Dus, ja. En de vrouw is werken? Die is werken. Die is werken. Die werkt op dinsdag en op vrijdag gaat hij naar Sittard. Naar het werk en de rest werkt ze thuis. Oké. Dus, ja. Wat doet ze als ik vraag me? Die is accountant. Dus. Aha. Heeft hij ook, mag ik dik zeggen trouwens? Maar, ja? ja. Heeft hij dik ook dat advies gegeven van investeren in Dat kunst? is ook voor samen gedaan. Daar houden we wel van een beetje kunst. Zo. Dus van het Lego zo in zitten. Dus ja. Is dat nou, is dat Lego? Dat is Lego, ja, dat is Titanic. Hey, vet. Ja, die zijn moeilijk te krijgen op het moment. Hè. Ik heb dat vorig jaar in gezet en dat is ook zo gaat. Dus. Gaaf. Hoe lang ben je ermee bezig geweest? Oh, een paar weken als ik zin heb, doe ik dat. Dus. Dat noemen ze een room divider, hè? Dat nu, ja, maar dat verzet die ook voor de kamer een beetje te zeggen. Zo, hè. Maar het is ook een soort van moodboard, hè? Want volgens mij stond er veel... Je kunt ze ervan halen. En dat is jong, ja. Is dat de volgende kamer? Dat is een kat van Lego. En, ja, maar dat valt dus op dat vegetable van boete. Ja. Ja. En is dit... Dat doe ik gewoon een gelint, zoals ik gezien heb. Ik doe gelint die van Haasteren. Dus heb ik er ook, ja, als ik het klaar heb, liggen ze allemaal boven op de kamer. Leuke. Je hebt veel hobby's volgens mij. Ja. Auto's. Auto's, dat begon ook, ja. Ja, dat moest je doen, hè. Daar zien vrouwen duk niet zo kapot van, hè? Auto's Ja, in een vitrine in de woonkamer. Ja. Dus, ja, ieder tijd zo lang, hè. Ik werk met schichten, dus, ja, ik heb niet meer zoveel tussen de Louis vroeger, hè. Vroeger, dan kwam ze veel in de deur op zo, maar ik heb nu 4 pleug. Oei. En dan moest ze dag, nacht, middag in het weekend. Ja, daar was ze niet zo vrolijk van.
Even zonder namen te noemen Ja. van bedrijven, maar wat voor... Ik werk in een stoorbedrijf in de streek. Oké, Dus, ik mag wel even de... Wat? Dat is een vasthoudend type. Ja, dat is nog vast. Gewoon ik even mee begaaien aan al de kadetjes en een zuutje en een manta. Leuk. Ja, ja. Wat niet op de stap ligt daarna. Wat zwaar is goed. Dus, Ja, dat doe ze zelf? dat doe ik zelf, ja. Ik heb er immer, ik heb 2 keer in het jaar lang vakantie en dan neem ik die uitjes en zo in de hand. Dus, Dan haalt ze ook uit de kaas, krijgen ze allemaal een... Zo, en een paar zo in de keuken, in de keukenstunters nog gehad en ik heb er boven op zolder nog gehad, dus ja. Hey, maar dit is wel een heel leuk Dat is aquarium. mooi, hè? Dat ken ik eens. Hoe komt ze door nou weer aan? Dat is leuk, want daar zit een banaan in. Het zovens. Oh, dat vindt me dan niet, hè? Het zovens, dat doen we wel aan, hè? Dat is even... Oh, kijk nou toch. Oh, kijk nou toch. Te gek. Ja. En is dat de luchtverfrissing wat er door dat busje... Ja, dat is geen welkenzeur, hè? Dat is dat zuiver blijft, Zuiver. hè. Maar dan moest het ook zo nu en dan eens zuiver maken. Ja. Dus, Erg leuk. ja. Hé, maar veerschichten, ben je een stoorbedrijf? Ja. Zit er ook, daar zit dan ook wel nachtwerk bij? Ja, nu vandaag moet ik weer aan de gang. Dus van 12 tot 7. En die veerpleug, dat is bescheft van de laatste maand. Dus daarvoor ook 3 pleug. Ik heb iets helemaal liggen. Even. Ik mag geen reclame maken voor werk, hè. Dus dat is zo, ik werk moet. Dat is er naar de rijn, weet ik niet meer niets. Oh, de crisis. Ja, ik weet juist tot het eind van het jaar niet dat ik moet werken. Hè. Dus, Van week tot week. ja. Kijk, ik haal gewoon even de doem erop, want dan zien we niet... Dus ja, de meeste wel, dat gaat niet te veel pleug, hè. Ja, Nee, dus ja. op een gegeven moment, ja, niet meer, wie ze moest werken. En nu leefde ze ook nog het weekend en nu moest ze in het weekend helemaal weer, maar was 3 keer in het weekend best aan de gang, dus dat is minder. Maar ja, weer op zich, dat bevalt me goed. Kijk, dat is Ja, ook wel heel ja. belangrijk. Wees de knappertoren aan de moor. Dat is de zoon van me. Ja, Wie oud is er? dat is 17. 17. 17 jaar. Dus die foto is al het al. Ja, en dat is wie we hem kregen. Dat is uit Colombia. Dus dat was de dag dat het op Schiphol landde. Oh. Die voor aankwamen, ja. Oh. Dus, ja. Wie had er? Nando. Nando. Nando, ja. Ja, En hier is ja, ja, dat heel is, door. ja, dat is ook, ja. Dus. Wat is Nando voor een... Colombiaan. ja, nee, maar wat is het voor een jong? Is het een... Ja, een vrolijke- een rustige, ja. een rustige? Een rustige zo, ja. Ja, is vrij rustig, ja. Ja, en een leven, hè. een leven? En een leven, ja. Ja, een mooie, prachtige oer, hè, jong. En die zit nou op school? Dat is nu op de school, ja. Wat ja. uit er? Ja, Vista marketing is er nu en door. Oké. Ja, Vista college. Ja. Dat zit er wel zitten. Ja, nou, die zien alles zitten, hè. Dus, ja. Nou, Ja. tegenwoordig willen ze toch met zo weinig mogelijk inzetten, zoveel mogelijk geld. Ja, verdienen. hij is nogal van de PlayStation. Dus, dat telt heel erg bij hem, hè. En, Dus zoals mij? nee, dat is is zeker niet die Nee, ding. dat is niet mijn ding, de PlayStation, daar heb ik geen geduld voor. En had hij dan de PlayStation op de Ja, bescheiden dat is televisie aangesloten? Of, Ja. God, ja, wat een ding, man! Ja, dat kijk ik hierin. Hè. De vrouw trouwens ook. Ja? Ja, ik heb Netflix of zo. Hè. Dus, Ja, dan heeft ze denk ik wel het gevoel... ja, maar als ik heel dik op wisselende teams werken, dan best eens af en toe blij dat ze een schat tv kunt kijken. Ja, en die is natuurlijk ook wel op rare dieren aan het werken. Ja, ja. Als andere lui in bed liggen. En die is dan weer wakker als andere lui aan het werk zien. Meestal wel, ja. Ja. Moest je me toch nog even uitleggen, want is dit een soort van Oscar-achtig... Ja, dat moest
Het is gewoon een leuk hebben dingetje, ja. Misschien dat over een half jaar de zeul erop gaat, dat weet ze toch nooit. dat wisselt nog eens. Dus, Oh, dat wisselt nog wel eens? Ja. En wie is dan degene, doet je dat in onderlinge overleg? De vrouw en die, of best ik meer van de... Ik best Ja, ook wel allebei erg van man. de... Allebei, ja, ik vind het wel leuk, die dingetjes zo. Ja. Ja, ze vragen in de keuken hebben gewoon niet uitgezogen, maar ja. Leuk uur. China lees ik met werkenschaat, dus ik krijg er die wel om, hè. Dus dat is dat boek van, weet je, wat ik op de tv is, wil de naam even Dit, hè? vergeten. Ja. Oh, Marcel van Roosmalen, ja. Ik krijg er die om, dan zet ik mijn boet, dat is gewoon weer, ja, en dan lees ik me een paar hoofdstukken eruit. Ja. Leuke woonkamer is. Ja, vind ik zelf ook een beetje een soort vergalerie, noem ik het allemaal zelf, hè.